Voorzitter, het is de zomer van 2019 en langzaam maar zeker wordt duidelijk wat er aan de hand is in wat we nu de toeslagenaffaire zijn gaan noemen. Na de vasthoudende inzet van verschillende Kamerleden, van RTL, van Trouw, komt boven water hoe groot het drama is en hoeveel mensen onterecht als fraudeur zijn behandeld en alles zijn kwijtgeraakt. In die zomer 2019 wist het kabinet Rutte III dat er grove fouten waren gemaakt door de Belastingdienst, waardoor heel veel Nederlanders in diepe ellende zijn gestort. En laten we dat nou eens even voor ogen houden en dan met die blik naar de notulen kijken. Wat lezen we dan? Wordt er bezorgd doorgevraagd of deze problemen voor iets breder staan en of er op andere plekken mensen zo worden behandeld door de overheid? Nee. Leden van het kabinet uit de vrees voor precedentwerking. Wordt er naarstig gezocht naar mogelijkheden om mensen snel en goed te helpen? Nee, het kabinet is vooral bezorgd over de beeldvorming en politieke consequenties. Wordt er een beetje stoom afgeblazen en gemopperd over lastige Kamerleden? Nee. Er wordt meerdere keren uitvoerig gesproken over hoe Kamerleden die de waarheid boven tafel proberen te krijgen onder de duim kunnen worden gehouden. Wordt er geprobeerd om informatie zo snel mogelijk boven tafel te krijgen en te delen met de Kamer? Nee, integendeel. Er wordt besproken hoe er minder informatie gegeven kan worden dan beschikbaar is en waarom gevraagd wordt. En dat telkens met instemming van alle ministers uit kabinet Rutte III. Voorzitter, en dat is over wat er wel in de notulen staat. Maar ik was misschien nog wel meer onthutst door over wat er niet in die notulen staat. Er wordt amper gesproken over het structureel oplossen van problemen en iets doen voor de slachtoffers. Het gaat nauwelijks over het aanpassen van wetten en regels zoals de AWIER, waardoor de problemen veroorzaakt werden. Er worden geen voorstellen gedaan om de beroepsprocedures bij de Belastingdienst te verbeteren. En daar had het juist wel over moeten gaan. En daar wil ik het vandaag ook over hebben. Want voorzitter, spreken over radicale ideeën, spreken over nieuw leiderschap, dat moet in die treffenzaal zijn beslag krijgen. Dat moet uitmonden in voorstellen die ertoe dienen dat de overheid er weer is voor de burger en niet tegen de burger. Voorzitter, wat moet er nu gebeuren? Eindelijk compensatie voor alle slachtoffers. Vorige week nog kregen honderden ouders onterecht een afwijzing. En vanochtend lazen we op de voorpagina van Trouw dat het weer een chaos is bij de uitkering van de hulp bij de Belastingdienst. Wanneer is dit opgelost? Voorzitter, er moet eindelijk ook duidelijkheid komen over discriminatie en de rol van etnisch profileren in deze affaire. Wanneer komt die duidelijkheid? De kinderopvang moet op de schop. Er moet een publiek gefinancierde voorschool komen, waardoor ook die kinderopvangtoeslag gewoon overbodig wordt. De mogelijkheden om in bezwaar en beroep te gaan moeten worden verruimd. Er moet meer geld komen voor de sociale advocatuur om mensen bij te kunnen staan. Er moet een hardheidsclausule komen in alle sociale wetgeving om ervoor te zorgen dat er eerder kan worden ingegrepen als wetten voor mensen verkeerd blijken uit te pakken. En de overheid moet weer uitgaan van vertrouwen in mensen, waarbij een fout niet direct wordt afgestraft, maar er eerst wordt gekeken hoe zit het en wat kunnen we doen om te helpen. Tot slot, voorzitter, er wordt veel gesproken over het herstel van de vertrouwen in de politiek en in de overheid. En dat is nodig. Er moet veel veranderen. Meer dualisme, macht en tegenmacht moeten we zien hier in de Kamer. Maar laten we niet vergeten, voorzitter, dat het kabinet Rutte III is dat hier grove fouten heeft gemaakt. En geloofwaardig herstel van vertrouwen kan dan ook alleen beginnen als er echt iets verandert in de manier waarop de slachtoffers van de toeslagenfraude tegemoet wordt getreden. In de manier waarop er voor hen echt iets verandert op korte termijn. Dank u wel.